Vanwege de gemeenteraadsverkiezingen geven we elke politieke partij 5 minuten de tijd om hun plannen aan ons door te geven. Vandaag sta ik daarvoor hier met... Sammy Sweerty. Ik ben 19 jaar en ik sta op de zesde op de lijst van Drerry voor Den Haag. Ik ben ook partijvoorzitter van de partij. Ik ben onderdeel van Drerry voor Den Haag omdat wij een nieuwe stem geven aan de jongeren van Den Haag. Wij zijn een partij, Drerry is eigenlijk een naam dat komt uit het Marokkaans-Arabisch. Wat betekent jongeren of vriend kan worden vertaald. Het heeft een beetje een negatieve connotatie vaak en wij proberen het als geuzennaam een positieve draai te geven. Het is niet alleen voor jongeren, wij zijn Drerry voor Den Haag, dus wij zijn voor heel Den Haag, voor alle 8 stadsdelen. En daarvoor sta ik hier. En wat zijn de 3 belangrijkste punten uit jullie verkiezingsplan? Ja, wonen is voor ons een heel belangrijk onderdeel. Wij als Drerry voor Den Haag geloven dat iedereen het recht heeft om betaalbaar te wonen. En dat willen we doen door meer bij te bouwen. We willen 30% willen we sociale huurwoningen introduceren. Een beetje vergelijkbaar met het model in Wenen. En we willen uiteindelijk leegstandsbelasting invoeren. Of mensen die woningen bezitten zich uiteindelijk genoodzaakt voelen om ze uiteindelijk beschikbaar te stellen voor mensen die het daadwerkelijk nodig hebben. Zo gebruiken we ook nog de middelen die wij nu al hebben als Den Haag. Er zijn zo'n 2000 woningen die leegstaand zijn in Den Haag en 20.000 grotere panden die ook leegstaand zijn. Dat kan niet gebeuren als er nog steeds mensen zijn die woningen zoeken. En de volgende 2 punten die voor jullie belangrijk zijn? We willen wijkraden introduceren om ervoor te zorgen dat de Hagenees een echte stem krijgt. Ze bestaan al, wijkraden, maar we willen het zo omgooien dat er daadwerkelijk naar wordt gekeken. Want nu wordt het vaak als iets vrijblijvends gezien en een beetje opzij geschoven wordt als iets niet relevants. We willen ook de representatie binnen de wijkraden beter krijgen. Zo willen we betaalde functies gaan introduceren, zodat mensen zich ook geroepen voelen om iets te kunnen zeggen over de wijk en een inspraak te hebben in de wijk. Ja, ons derde punt is veiligheid. Nou, veiligheid is voor ons echt een hele belangrijke. En wij hebben daar best wel een unieke view op. Want wij proberen preventie voorop te zetten dan het genezen. En veel partijen denken van ja, laten we maar meer handhaving neerzetten of meer politie. Maar dat is alleen maar het behandelen van een symptoom. En wij willen het echt vanaf de wortel uit behandelen. Dat willen we doen bijvoorbeeld cultuur en jongerenwerk centraal te stellen. Want dat is bewezen, wetenschappelijk gezien is dat bewezen, dat het een effectief middel is om ervoor te zorgen dat Den Haag veiliger wordt en er minder criminaliteit is. Als je je verbonden voelt met de stad, zal je er ook minder snel wangedrag uiten. Want verbondenheid met de stad gaat vaak gepaard met een veiligere stad en meer welzijn in de stad. En dat is ons doel als Drerry voor Den Haag. En wat voor plannen hebben jullie die echt zichtbaar zullen zijn in de stad? Ja, wij willen dat de Hagenees meer mobiel kan worden. Het is allemaal leuk en aardig dat betaald parkeren overal neerzetten. Maar als er geen duurzaam alternatief wordt gegeven, dan zitten we alleen maar de burger in de weg. Wij willen ervoor zorgen dat jongeren tot 25 jaar gratis OV krijgen. Niet iedereen heeft al recht op studenten-OV, omdat niet iedereen student is. Bijvoorbeeld als jij al vroeger klaar bent met het mbo en je gaat daarnaar werken, dan krijg je nog steeds hetzelfde betaald en heb je nog steeds geen gratis OV. Dit vinden we niet eerlijk en dit willen we recht trekken. Wat maakt jullie partij anders dan alle andere partijen in Den Haag? Ja, nou, wij zijn echt een partij van actie. Wij doen niet aan ombudspolitiek. We zeggen niet van, oh, wij gaan jou stem op ons en dan gaan wij wellicht wel eens dingen voor jullie aanpassen en zo. Nee, wij zeggen echt, stem op ons en wij gaan iets doen met jouw stem. En wij nemen jou mee in het proces. Want we hebben jullie nodig. We hebben jullie als stemmers hebben we nodig. En dat is een belangrijke. We noemen onszelf ook wel de broers en zussen van de stad. En een stem op ons is een stem op jezelf. Want wij gaan jouw belang in Den Haag behartigen. We zijn nu bezig met heel veel online campagne. We zijn bezig met verschillende media die ons benaderen. We zijn ook op de straat, dus spreek ons zeker aan als jullie ons zien en vraag los, want we zijn actief. En als mensen meer willen weten over jullie partij, waar kunnen ze dan terecht? Ja, we hebben een website, drerryvoordenhaag.nl. We hebben ook een social media, we hebben TikTok, Instagram. Jullie kunnen ons DM'en, overal kunnen jullie ons vinden. En als jullie ons op straat zien, vraag ons gewoon en dan zullen we antwoorden.